Mijn naam is Henk Reinders. Ben lijsttrekker, mag ik zijn, van Beekdalen Lokaal in de gemeente Beekdalen natuurlijk. En het is toch chic dat we hier even mogen zeggen wat we de afgelopen 4 jaar gedaan hebben en wat we van plan zijn om te gaan doen. Wat hebben wij gedaan? We hebben ervaren dat wanneer je met contact hebt met de burgers, 1 op 1 vaak, maar ook in groepen, dat je daar het beste resultaat uithaalt. Wij krijgen vaak te horen, nou chic dat je bij ons aan tafel komt, dat je de tijd ervoor neemt. En niet alleen ik, maar ook onze eigen partijgenoten, iedereen die daarin actief is. We gaan naar de mensen toe. Vaak noemen we het ook een groepsverband. Maar vooral die kleine dingen, iemand die een probleem heeft, iemand die een vraag heeft, kom aan tafel bij ons. Of wij bij hun, gewoon aan de keukentafel. En dat is waar wij voor staan als Beekdalen Lokaal. En de ervaringen die we gedaan hebben daarmee zijn gewoon enorm super. Kijk, als iemand nee moet krijgen, omdat dat uiteindelijk het antwoord is, en hij zegt dan toch nog dankjewel, ja, dan denk ik dat we op de goede weg zijn. En daar willen wij zeker mee doorgaan. Wat hebben we ook gedaan? We hebben woningbouwplannen gemaakt. We hebben een hele foto over Beekdalen gemaakt. En ik mocht dan als wethouder dan natuurlijk de kar in trekken. Dat is ook wel het voordeel. We hebben een plan gemaakt voor rond 1200 woningen. Maar een opdracht gelegd van in de woningdeal van 900. 450 standen in harde plannen. En uiteindelijk moet ik hier de schop de grond in plaats van visies maken. Maar daar kom ik zo gewoon even op terug. Dorpsontwikkelingsplannen, daar zijn we ook mee bezig. Schinveld, helemaal op de kop gaan we het zetten. Ondermijning eruit halen. Oude gebouwen afbreken, gewoon opnieuw. Daar zijn we hard mee bezig. Maar ook andere plekken, buiten Schinveld, Schimmert, zijn we bezig. Maar vooral ook het Centrum Nut met het nieuwe gemeentehuis als motorblok voor de centrumontwikkelingen en de subsidiestromen die daarin op gang zijn gekomen. We hebben de afgelopen 4 jaar ruim 20 miljoen subsidie binnengehaald voor dit soort projecten allemaal te bekostigen. Natuurlijk moet er zijn eigen geld bij, maar dat staat niet in verhouding met hetgene wat we hebben kunnen binnenhalen. Ja, dan de toekomst. Wij blijven overigens kijken goed naar de financiën van de hele gemeente. We zijn een stabiele gemeente. We zijn financieel goed, we hebben een goed fundament liggen en dat willen we natuurlijk ook zo houden. Mijn partij Beekdalen Lokaal is daar zeer alert op om dat ook zo te behouden. Nou ja, wat gaan we doen? Wij gaan verder met mensen bezoeken. Juist omdat ik net zei, omdat dat het succes opgeleverd heeft. Juist omdat je dan hoort wat onder de mensen leeft. En juist omdat je dan ook iets kunt betekenen. Van een nee een ja maken is ons motto. Beekdalen Lokaal doet het. Dat is niet voor niks in het logo opgenomen. Juist vanwege die opmerkingen. Wat we ook willen is, en dat hebben we uit de gesprekken gehaald, we willen een soort dorpsraad en kijken of daar animo voor is. Er zijn er al een paar, maar dat moet een beetje, moet naar onze mening toch meer gestalte krijgen. Om zo'n dorpsraad toch ook wellicht met een eigen budget te voorzien, zodat ze ook die kleine ergernissen in hun eigen woonwijk kunnen oplossen, zonder dat daar een gemeente achter moet zitten met langdurige termijnen van wanneer komen ze nou een keer. En nou ja, zo kun je die kleine termijnen of die kleine ergernissen wat sneller oplossen. Ja, nou, woningbouw, dat is natuurlijk een heel landelijk probleem. Het kabinet wil 10 steden bouwen. Nou, we doen het gewoon in Beekdalen. en de plannen liggen daar, zoals ik net al gezegd heb. En wij moeten geen nieuwe visies meer maken. Wij moeten geen nieuwe plannen meer maken. We hebben de plannen. De schop moet gewoon de grond in. En iedereen die roept van plannen maken, het is voorbij. Ik heb ze gemaakt, samen met mijn collega's en natuurlijk ook alle andere raadsleden. We hebben ze geïnformeerd hierover. Dus we kunnen gewoon beginnen. Waar we eens tegenaan lopen zijn de regelgevingen, spuitzones en alles. En ik hoop dat ons kabinet ook eens een keer, dit nieuwe kabinet, een snelle besluit gaat nemen hierover, zodat wij ook snel verder kunnen. We zijn afhankelijk soms van ontwikkelaars die willen, de gemeente wil. En als we alles bij elkaar krijgen, kunnen we het komende jaar 4 jaar zeker 450 woningen gaan bouwen en de plannen ontwikkelen voor nog eens 400 tot 500 woningen voor de 4 jaar erna. Nou, dat is een kort waar Beekdalen Lokaal voor staat. Ik heb een mooie club mensen die daar actief de schouders onder willen zetten. En ik zie dat wel tegemoet op een rooskleurige manier. Zeg nog eventjes welke partij het is en wanneer ze moeten stemmen. Ja, Beekdalen Lokaal, 18 maart, dus vandaag precies over een week. Als u denkt van nou, daar wil ik mee verder, daar wil ik mee luisteren. Die willen aandacht geven aan onze stem Beekdalen Lokaal. En dat mag op de hele partij. Ik ben de lijsttrekker, maar er zijn meer mensen die bij ons meewerken. En wij gaan ervoor. Ik wens u heel veel succes.
En wellicht tot een andere keer weer. Ja, graag gedaan. En ja, dat hoop ik ook, ja.